bij de meeste creatie is gebaat bij het af en toe even laten liggen, er lang over nadenken, heel veel onderzoek doen. Volgens mij is dat jouw stijl van werken. Maar als je interdisciplinair werkt en je werkt internationaal, dan is dat heel lastig. Want je bent nooit op dezelfde plek, je bent nooit samen. Dus eigenlijk heb je dan 1 week om samen iets te realiseren en dan moet het ineens allemaal gebeuren. En wat dan meestal dan gebeurt, is dat iedereen maar gewoon lekker zijn eigen ding gaat doen. Aan het eind van de week stopt ze dan maar bij elkaar. En dan gaat de editor gaat maar gewoon heel hard zijn best doen om daar 1 verhaal van te maken wat werkt. En daarmee valt het altijd weer vlak. Dan gaat het meteen weer mis. Dus de manier van multimedia verhalen maken op verschillende plekken op locatie gaat gewoon heel vaak heel stroef. Niet heel fantastisch. En de Google-methode helpt best wel goed. Die hebben we lekker een beetje aangepast. Dus noemen we hem niet meer de Google-methode. Nee, dit is de Our Europe Sprint-methode. En wat we daar doen is dat we alle mensen die uiteindelijk mee gaan werken in het project in één grote in een kamer gooien. Heel veel post-its meegeven. En samen gaan uitwerken wat zijn de ideeën die hier liggen. Wat zijn de verschillen die tussen ons liggen. Waar we samen in verschillende angles naar dit verhaal toekomen. En wat maakt dan het verhaal nu het meest relevant voor ons. Wij gingen naar Moldavië. En we dachten eigenlijk dat we een verhaal gingen maken over Moldavië at the edge of Europe. Dus het idee dat ze zich tegenover Rusland soort van als hele kleine soort van kleine schildknaap die zich soort van moet verdedigen tegen Rusland. En ja, dat is ook een verhaal in Moldavië. Maar toen we daar aankwamen, kwam dus het verhaal van de gecancelde verkiezingen langs. En merkten we dat er een enorm bruisend soort van beweging begon te ontstaan tegenover de machthebbers in Moldavië. En dat wij ons realiseerden van dit heb ik nog nooit gehoord. In heel Europa is dit niet verteld. Er is een enorme revolutie gaande. En niemand weet wat er gebeurt. Niemand weet ook dat Moldavië het leegste land van Europa is. Dat het letterlijk, van 3,8 miljoen... Nee, ja, 3,5 miljoen tot 1,8 miljoen is geslonken in 3 jaar. Absurd. En waar zijn ze allemaal naartoe? Naar Polen, ja. En dat is niet helemaal waar. Het ligt ook aan het opleidingsniveau. Er zijn heel veel naar Duitsland, naar de UK, naar Rusland gegaan om daar een opleiding te kunnen doen. Heel veel mensen zijn gaan werken in het buitenland. Het land wordt gewoon steeds leger. En ondertussen gaat de macht er met de poen vandoor. Ze hebben het ook over de verdwenen miljard, die zomaar ineens van de staatsrekening verdwenen was. Het is een plek waar heel veel gebeurt en waar uiteindelijk de Europese droom heel levend is. Dus in Moldavië hangt er een enorm gevoel van Europese identiteit, ondanks dat ze nog lang niet Europees zijn, volgens velen. Maar zij zien zichzelf wel als een land aan de rand van Europa. En wij zien ze als het land waarvan, wat, hè, Moldavië? Ik heb er nog nooit van gehoord. Dus voor ons was het heel belangrijk om daar naartoe te gaan. Om daar al die verschillende journalisten bij elkaar te brengen. En om een verhaal te maken wat echt een verhaal was wat zij wilden vertellen. En niet dat Rusland-Europa-verhaal wat wij wilden vertellen, maar dat wat er echt bij hen speelde. Dus toen zijn we verschillende mensen gaan volgen. En persoonlijke verhalen gaan vertellen. Dus we zijn de activist gaan volgen die al heel lang die protesten aan het ontwikkelen is. Maar we zijn ook de pianist gaan volgen die naar Rusland is gegaan, omdat hij daar zijn carrière kan starten. Die terugkomt om tijdens de protesten zijn stem te laten horen en hopelijk toch zijn stem uit te kunnen brengen tijdens de verkiezingen. Dus er zijn allerlei verschillende mensen die de problematiek van Moldavië belichamen. Mm-hmm. En samen in 1 verhaal het verhaal van Moldavië vertellen. En dat had ik nooit verwacht. Dat is wat we gingen maken. Maar toen we er eenmaal aankwamen, werd dat het verhaal. Omdat we goed hebben geluisterd met elkaar. En op een gegeven moment ook een hele middag naar de designer hebben geluisterd. Die ons ging vertellen over de kunstgeschiedenis in Moldavië. En wat dat betekent voor de rest van Europa. Het feit dat bijvoorbeeld hun soort van creatieve expressie zo Roemeens is, maar dat ze daarin eigenlijk helemaal niet erkend worden. Dat een groot gedeelte van het land woont in Roemenië, werkt in Roemenië, levert aan de culturele space van Roemenië, maar ze krijgen daar niks voor terug. Dat werd uiteindelijk een verhaal wat onderdeel werd van dit verhaal. Terwijl ze
goed, er zou zelf nooit opgekomen zijn als Nederlandse redacteur die naar Moldavië gaat om daar een verhaal te maken. Dan ga je toch zeggen, oké, maar en Rusland, betaalt die dan alles wat hier gebeurt? Of dan ga je die vraag stellen. Dus voor ons was het super belangrijk om een verhaal te vertellen wat uiteindelijk het verhaal was wat zij wilden vertellen richting Europa. En volgens mij is dat heel goed gelukt. Heel spannend vond ik dat. Leuk. Ja. We hebben het inderdaad al eerder in Armenië gedaan. We hebben het in Griekenland gedaan. We zouden in het coronajaar naar Bosnië, Rusland, Groenland. Daar zouden ze zelfs met een hondenslee naar de locatie gaan. Ze zouden het in Ierland doen. Nog een keer Cyprus. En Frankrijk en Italië. Al die plekken, daar kennen we wat mensen. Ja. Dus wat we doen is, we kiezen de mensen waar we al eerder mee hebben gewerkt. En we zeggen, oké, jij wordt nu projectleider. Ga onderzoek doen. Wie vind je de tofste mensen in je omgeving? Wie zijn nou de spraakmakers, de journalisten die echt wat kunnen? Maar ook de fotografen, de designers. En dit betaal je dus allemaal van die leden en losse subsidies / sponsors? Dit zijn wel de momenten waar je graag een partner probeert te zoeken. Ja. En dat geeft dan vaak ook wel een bepaalde thematiek mee. Dus bijvoorbeeld in Griekenland hadden we een sponsor, een stichting die polarisatie tegen wil gaan. Die heeft ons betaald om daar een verhaal te maken. En toen hebben ze gezegd, vertel welk verhaal je ook maar wil. Maar we willen graag horen welke polarisatie daarin naar voren kwam. Dus toen hebben we gewoon gezegd, oké, polarisatie hier in het midden op een heel groot vel. En met al die Grieken uiteindelijk tegen hun gezegd, daar moet het wel over gaan. Maar wat betekent dat voor jullie? Wat is polarisatie? En toen kwamen zij heel snel op het verhaal. Polarisatie is eigenlijk het stuk gaan van de gastvrijheid die wij als Grieken ons eigen hebben gemaakt. Het woord gastvrijheid, daar hebben ze een speciaal woord, net als dat wij gezellig hebben zij een woord wat niet te vertalen is. En dat is ongeveer een beetje gastvrijheid. En zij zeiden, dat is voor ons de kern van de Griekse identiteit. En polarisatie is eigenlijk precies het tegenovergestelde daarvan. Dus toen werd het verhaal van de Grieken daar, hebben we helemaal om dat concept van gastvrijheid heen gebouwd. Wauw. Dus dat werd gefinancierd vanuit die stichting, maar gaf een hele nieuwe invulling vanuit de Grieken. Ja.